Ja. Zet dan goed geschuffeld. Maar als we komen nog in beweging. Je stond alweer achterna. Oh, dat is ook niks voor je. We gaan opzetten. Ook eens hier, zie je. Zo. Dames en heren, we gaan nu een experiment uitvoeren. We gaan namelijk op de zon shaken. De zon shaken hier moeilijk, maar ik denk dat het er zit. We hebben dat 4 keer gedaan en het is 3 keer goed gegaan, dus maak je niet bang, er kan niets gebeuren. Schuppen, neem de schiethouding aan. Tik. Wat zit er op door? Weet je niet op die buizen aan? We krijgen moeilijkheden met dat zijn ganse kritische lui, die hasten zomaar niet staan. En als ze de eerste 4 jaar nog niet weg, dus richt maar op het bel aan, is veel beter. Het is 3 keer goed gegaan. De 4e keer gaat het ook nog goed. Je kan dich misschien wel een beetje bukken. Maar wenn ik nu zeg scheep, dan scheep je niet. En zeg ik paard, dan trek eraf. Scheep! Paard! Mis, jongen! Mensen weten niet dat dit nou even rustig, mensen weten niet dat die zon weg is. Hey! Dat kan ook. Prima gedaan, mannen. Prima gedaan.